ik al vooruit duur. Oh, super. Goedemiddag, ja, hij doet het. Nou, een zonovergoten vlak Heerenveen. Nee, hoe heet het hier? Rotterdam. Ja. We beginnen met nummer 1. Het is een vulletje met een edel hoofdje. Zou ietsje meer neklengte mogen hebben. Heeft een goede verticale hals. Ietsje stijl in zijn schouder. Sterke bovenlijn en een lang kruis. Hij is ietsje sabelbenig. Vulletje wat makkelijk stapt en ook makkelijk draaft. Krijgt vandaag een eerste premie. Number 1, een first premie.
Het geluid doet het weer. Nummer 2. Een veulen met een heel edel hoofdje, veel front, lange hals die verticaal is. Goede schouderligging, maar dan zou je in het middenstukje wat sterker mogen zijn. Kruisje is voldoende van lengte, ietsje hellend, maar het veulentje is wel licht sabelbenig. In stap dat hij getoond heeft, dan had hij voldoende ruimte en ook voldoende kracht. In draf is hij lichtvoetig, maar doordat hij de rug wat wegdrukt, komt hij het achterbeen niet onder de massa. Vandaag geven we dit veulentje een tweede premie.
Stel, doe die maar op. Oké. Kom maar. Ja? Gabriel mag naar de goede bijvaren. En die kan je in de vooropstelling bedoelen. Ja, is goed. Moet je ook even wat kijken? Ja. Ja, hè? Mooi, hè? Ja. Kijk. Ja, wat? Wil je gaan? Elias, vader Elias. Oh, hij rent hè? Nee, als ik het in met dit ding deed. Nee, Nee, zij wist het. ja, deze, met die oren rent. Oh, ja. Oh, die is zeker. Even. Heb je 4 potje, Erik? Even zien hoe ze dat doen. Ja, shirt van de shirt. Ik weet wel iemand die in de gaten. Ja, ik ook. Die is een heet. Dit is hey, ja. Nou, Die is dat ik een beetje te grauw. Ja, dat kan wel. Oh, huh? Nee, nee, nee. Zit maar het worden, dat is Ja? de zon, dat is van de zon. Dat was zo. Ook een eigen lieke. Nou, zo zien het. Dat wordt te vet.
Nummer 3. Ja, weet ik. Ik heb geen geluid. Nummer 3 was afwezig, dus we hebben nu nummer 4 in de baan. Nummer 4 is voldoende edel in zijn hoofd, heeft ook voldoende neklengte. De hals is ook voldoende van lengte, maar is wat horizontaal. Paard zou in de rug ietsje sterker mogen zijn. Heeft een lang kruis, wat ook goed voor ligging is. Paard zou in het beenwerk meer kwaliteit moeten hebben, met name het voorbeen is erg hol. Dat betekent dat de voorknie terug staat en niet vooruit staat of er niet recht onder staat. Het achterbeen zou meer hardheid mogen hebben. In stap is dit paard voldoende ruim en kan hij ook makkelijk door zijn lichaam lopen. In de draf dan mist hij de oprichting en zal hij het achterbeen meer onder moeten brengen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Number 3 was not there and number 4 is taken in the stud book.
gedragen wordt. Oh. Ja, die zullen niet uit de gemeente. Dat zijn de passen die er ook aan in de ploegen die bed. Ja. Gaan we hierheen komen en voorstaan. Hierop Erik, staat op de kant uit. Ja, mooi. Ja, is rustig. Stap gewoon, dit is even rustig. Hebben we daar ook in volgorde diep zo. Ja, sure. Sure. Nog niks met oude. Ja, Tom dubbel. More demand.
Oh, dan moet er nou weer in. Niet veel plek. En de koe ik zag, koe rent ik altijd zag. De voorpoort aan voor ik wat dezelfde plek. De eerste staat niet goed. Hij doet het. Nee. Dan volgt hier de uitslag van nummer 6. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft heel veel rasttype. Zou ietsje meer nek mogen hebben. De hals is lang. Ook goed geplaatst. Schouder ligt er goed in. De bovenlijn is sterk. Kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Paard zou op zijn rechtervoorbeen toch iets meer gewicht moeten zetten. Hij neigt iets naar bokbenig aan het rechtervoorbeen. En het achterbeen zou je wat harder en droger mogen zijn. In stap mist hij dan af en toe de tact. Zou je ook meer ruimte moeten maken. In draf dan maakt hij veel front. Goed voorbeen. Maar het achterbeen zou meer onder moeten treden. Die blijft een beetje achter. De hakken gaan naar de staart. Vandaar dat hij vandaag wordt opgenomen in het stamboek. Number 6 is taken in the studbook. Nou, dankjewel. Ik zit hier ook zo te zwemmen. Ja, dan komt ze. Nee, Ja, dat vind ik wel. Nou, ik vond niks met handen. nee, voor mij, die op voor. Dat ook doen. Ja, het achterpoort. Nou, nee. Hm? Ik Ja. het achterpoort. Hij treden me net goed onder. Nee. En je wat verschil met de achterpunt. Ja, dat is hier wel wat ruimte. Maar ja, hij komt in stand. Niet vooruit. Nee, ik hoop dat er overom komt. Ja. Nee. Ja, klap. Ja. Laat ik hem eens schrikken, hè. Ik hou het even spannend. Deze is van het zit maar. Ja, deze is het. Ja, Otto, die ken ik wel. Otto ken ik net. Ja, Otto. Oh, hij heeft een zware dag, hoor.
ook mooi. Lieke. Ja, die maakt het gewoon lastig. Noem het die nog even, die wie zenuwachtig. Oh, die moet er even. Ja, even waarom? Die wordt zenuwachtig. Ja, die staat niet. Even kijken, nou zweep hier. Andere zweep hier dan. Pak jij die? Ja. Ja, stap zo die bent. Oh, die kan met die hang. Wacht even, Piet. Ik kan er even aan ontsluiten. Hij er even ontsluiten. Nee, eerst maar even dood voorop. Dan kun je nog even rustig erachterom stappen. Rustig, rustig, rustig. Oh, ga maar voor. Ja. Was er nog net? Was er nog net? Dan komt de uitslag van nummer 5. Een paard met veel resttype. Heeft een edel hoofd, een lange hals die ook verticaal geplaatst is. Schouder is schuin. Hij zou in de bovenlijn ietsje sterker mogen zijn. En is wat neerwaarts gebouwd. Kruis is voldoende van lengte. We hadden dit paard de mogelijkheid gegeven om nog even terug te komen om in de groep te stappen. Achter de anderen aan.
We hadden gehoopt dat hij dan taktmatiger en wat ruimer zou gaan stappen. Maar helaas, de stap bleef kort en miste daar ook in de takt. In draf was hij wel voldoende opwaarts en had hij ook wel voldoende achterbeen. Maar vanwege de stap wordt hij vandaag alleen opgenomen in het stamboek zonder premie. Dan krijgen we nummer 7. Dat is een lang gelijnd grootramig paard. Wat voldoende edel in zijn hoofd is. Dus een lange hals die goed geplaatst is. Schouder is ietsje aan de steile kant. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende verlengd, ietsje hellend. Paard heeft in de voorbeenstand is hij correct. Ook het achterbeen zit een goede hoek in. Het paard zou wel wat meer kwaliteit in het spronggewicht mogen hebben. Het mag wat harder en wat droger. In de stap vandaag mist hij daarin toch wel de takt en ook wat de ruimte. In draf dan was hij op de voorhand en zou hij ook iets meer onder moeten treden. Maar het paard heeft een goede test gelopen, daar hebben we de cijfers van overgenomen. En vandaag wordt hij dan ook opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. So number 7 is taken in the stud book star with the second premie. Because he had a good ABFP test results and we taken the numbers from the ABFP test.
tennisbal, hè? Dus vanaf 12. Ja, maar dan net 4 feet, hè? En dan met Tomek en vrijmaken worden. Camera.
Paard nummer 8, de uitslag hiervan. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een voldoende lange hals, die ook goed geplaatst is. Schouderrichter voldoende schuin in. In de bovenlijn zou iets sterker mogen zijn, hij valt een beetje weg achter de schoft. En vooral de lendenpartij is nogal strak en dat zie je een beetje terug in de beweging. Het kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Hij zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. De stand van het voorbeen is correct. Paard is nou wat grof op de reebenen en zou ook iets harder en droger in het beenwerk mogen. De stap zou iets ruimer mogen zijn en ook iets meer takt daarin. En in draf dan heeft hij wel een goed voorbeengebruik. Maar door zijn strakke lendenpartij kan hij zijn kruis niet kantelen en dan komt het achterbeen niet onder de massa, maar blijft achter de massa. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Ja. Number 8 is taken in the stud book without a premie.
Nummer 11 hebben de keuring gestaakt, want hij is niet helemaal rad. En het zou niet eerlijk zijn om hem nu te beoordelen op zijn gangen. Dus hij mag naar een volgende keuring toe. Number 11 was not regular, so we didn't judge him today.
hebben geluid. Nummer 12. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Een schouder die er goed schuin aan ligt. De rug zou ietsje sterker mogen zijn, vooral kruis-lende aansluiting. Het kruis is voldoende van lengte, wat hellend. Het voorbeen is iets kort, zou je iets meer voorbeenlengte kunnen hebben, maar het paard is erg week gekoot aan het voorbeen. Het achterbeen zou iets harder en iets droger mogen zijn. In stap is dit paard ruim en heeft hij ook veel lichaamsgebruik. In draf daarentegen zou je meer moeten reizen in de voorhand en zijn rug wat meer los moeten laten. Hij is een beetje strak in die bovenlijn en zou het achterbeen meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Zo, nummer 12 is teken in het stutboek.
treintje omsluiten, Piet. Moet maar achter het treintje doen, Piet. Ja maar, lopen met 13. 9 komt erachteraan. Kom ervoor. Uitslag van rubriek 6. Paard nummer 9. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft ook voldoende neklengte. De hals is voldoende lang en ook goed geplaatst. Schouder ligt er goed in. In de rug zou je paard wel ietsje sterker willen zien. Vooral kruis-lenden aansluiting. Het kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard heeft voldoende lengte in het voorbeen. Het paard zou in de stap wat correcter kunnen. Hij zou wat meer lengte mogen pakken en ook iets meer tact. In draf, dan zet hij het achterbeen er wel goed onder, maar zou je ook iets meer ruimte kunnen maken en ook iets meer in de voorhand kunnen reizen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 13, een paard met een edelhoofd, een lange hals die goed geplaatst is, een schouder die er goed in ligt. De rug zouden we graag wat sterker willen zien, ook vooral de kruis-lenden aansluiting zou wat sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, het voorbeen is goed gesteld, heeft droog en keihard beenwerk. Het paard wat heel makkelijk stapt, ruim stapt en goed door zijn lijf stapt. In draf dan maakt hij hem ook mooi, dan maakt hij veel front en het achterbeen wordt goed onder het lichaam geplaatst. Vanwege 2 hele goede bewegingen wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 1e premie. Gefeliciteerd. Number 9 is taken in the studbook with a 3rd premie and number 13 is taken in the studbook star with a 1st premie.
Zit ook een beetje dieren uit. Iemand een beetje dieren uit. Die wel bij spreken. Ja. Dat doe hij. Zet nummer 30 op nu op. Dat ben ik hartstikke leuk.
Uitslag van nummer 15. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft ook een voldoende neklengte. De hals is ook voldoende voor lengte, maar is wat horizontaal. Het schouder is een beetje steil. In de rug zou hij wat sterker mogen zijn. De lendenpartij is ietsje strak. En een kroep is wat hellend. En zou wat meer lengte mogen hebben. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. In de kwaliteit beenwerk is voldoende. De stap is ruim, maar zou iets meer kracht mogen hebben. In draf dan blijft hij op de voorhand. En dan zou het achterbeen meer onder worden gebracht. Paard is stamboek en vandaag geen premie. Number 15, no premie today. Zij moeten nu ook op de afloop gaan letten, hè? Ik heb een snel mee van de afgelopen dagen. Ja? Die heb je nodig.
beetje op afstand ervoor. Dan moet Amsterdam, nee, ik ken het maar eens nu. Ik nou. Stap maar.
gast van bedrijf de buurvrouw is volgende week nog. Dan gaan wij de kast doen. Ja, ik weet het niet. De blauwe Zeg het zo even. ja. Ja, het moest allemaal zijn, maar die stopte er weer. Ja. Ja, die is eigenlijk zaken. Als het goed is, is het allemaal stress. Want nu, ja, ik vind het heerlijk dat mensen met de concours ja, dat is niet verhalen, steeds niet verhalen. Oh, je wordt moe. Ja, ja. En ik zeg altijd door, maar dat is niet altijd. Is niet goed voor je lichaam. Doe je nou? Dan heb je water. Goed dat ik het vasthield. Ja. Het is net als een valt in slaap omdat die zon zo warm is. Dat is een heel Maar dan weet je weer doorheen. bank, dat is een gevaarlijk bankje. Ja, maar het zit vanaf de morgen aan. Dochter heeft hem nog uitgelaten. Zo. Ik raad even een stukje van de gelijk. Ik denk van Leeuwarden. Spannend geluid. Ja. De camera wel, dat is belangrijk. Zijn de anderen Op YouTube en hebben we volgen. Daarom alles staan we klaar. Staat rood op gas. Het is wel wat lang hoor. Kan niet over afstaan. verrekt op Facebook ook en zulke dingen. Maar mensen nog nooit gewassen, denk ik dat je wel. Dat zeg ik ook, dat is zo'n goede zaak. Ja. Soms denk je dat het wordt. bij geen stap. Dan heb je net
Nummer 18 mag even weer in de baan. Dat was een beetje te snel, Johan. Nummer 18 heeft een voldoende edel hoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Is daardoor een beetje zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. De hals is voldoende van lengte. Is ook verticaal. Schouder ligt er goed in. De bovenbouw is voldoende sterk. Hij is ietsje strak op zijn lendenpartij. Het kroep of het kruis is voldoende van lengte. Ook goed van ligging. Het paard is erg stijl gekoud. En heeft ook nogal wat steile hoefjes. In stap zou je meer ruimte moeten maken en ook meer tact daarin moeten hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, komt het achterbeen, zou iets meer tot dragen mogen komen. Het paard wordt vandaag niet gepremeerd. Number 18, no premie today. Ja, nee, die eerlijk ben. Gewoon handvallen. En wachten. 17. 16. 14, 18, 16. Veel meer waren er niet. Nee, 13. De laatste groep. We beginnen met nummer 14. Een paard wat voldoende edel is in hoofd is. Zou het meer neklengte mogen hebben. Hals is wel voldoende van lengte, maar wat horizontaal. Paard zou in de rug ook ietsje sterker mogen zijn, vooral kruis-lende-aansluiting. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. In stap zou hij wat meer mogen ruimen en ook iets meer taktmatig moeten stappen. In draf was hij voldoende opwaarts en ook een achterbeen werd voldoende onder het lichaam geplaatst. Maar vanwege de stap krijgt hij vandaag een derde premie.
Nummer 16. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook voldoende neklengte. De hals is wat horizontaal. Schouder ligt er voldoende in. En de bovenlijn zou ook in de rug ietsje sterker mogen zijn. Kruis is wel voldoende van lengte, ook ietsje hellend. Voorbeen is voldoende van lengte. Ook het achterbeen zit een goede hoek in. De stap, dat was voor ons vandaag een beetje een heikel punt. Hij was wat ongelijk in het voorbeen. In de groep was dat nu beter. Dus, en daardoor, in de draf, dan was hij voldoende opwaarts. Dan zou je het achterbeen misschien nog iets meer onder de massa mogen plaatsen. Maar hij heeft hem IBOP gelopen. En in de IBOP heeft hij een 7 voor de stap en een 8 voor de draf gehad. Die hebben we overgenomen en dan wordt hij vandaag ster mee. Met een tweede premie. Dan krijgen we een nummer 17. Een paard met een edelhoofd. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Ietsje stijl in zijn schouder. Sterke bovenlijn. Kruis is lang, maar ietsje hellend. Het voorbeen is ook lang. En het achterbeen is goed gesteld. Er zit een goede hoek in. Het paard had af en toe wat moeite met de stap. Maar zou daar ook iets meer lengte in kunnen maken. In draf was hij voldoende opwaarts. Had hij een goed achterbeen gebruikt met veel zweefmoment. Vanwege ook zijn goede bewegingen en een goede bouw wordt het paard vandaag ook ster met een tweede premie. Nou, dit was het laatste groep en ook het laatste paard. Mensen, ik hoop dat jullie ons niet al te streng vonden. We hebben uw paard niet veranderd. U gaat wel weer naar huis met uw eigen paard en hetzelfde paard. We kunnen nog zeggen, helaas voor u niet veranderen, anders deden we het. Maar goed, wij konden het, hebben ons best gedaan om het zo makkelijk en niet al te streng te beoordelen. We wensen u veel succes in uw fokkerij en ga zo door. De organisatie was goed voor elkaar, paardenaanvoer was prima. En we gaan nu naar huis, douche nemen, in de schaduw met een biertje. So the results of this group, number 11. Check that goed. No, number 14 is taken in the stud book with the third premie. Number 16 and number 17 also all two with a second premie star.